Mijn naam is Monique Wilmer-Leegwater. Ik ga voordragen uit mijn recente bundel Wisselplaats. Het gedicht is getiteld Schemerdier. 1. Uit voorzorg ruimen we dieren. Eenden, kippen, fretten. Anderen brengen we dagelijks naar onheilspellende plekken. Ik stel me een schuur met daglicht voor. Open deuren. Een zeug met kleuterbiggen, een bokkenjong, een walruswicht. Ik denk aan leegte. Hoeveel je weten wilt. Ik verlang naar merelkinderen op het gras. Vatsig, vleugellam. 2. Vanavond is het feest in de stad. We zullen vrolijk zijn en drinken, dansen, zingen. Je wees haar aan, het biggenkind dat eraan moest geloven. Zingen zullen ze, zei je, zingen zullen ze allemaal. Ik ben inbegrepen. Kijk naar onze handen, wat we vasthouden. Bestudeer de motoriek van de vingers en de duimen. Opponeerbaar, geërfd van de primaten. Monden die bewegen, ogen die dezelfde dingen zien en toch verschillend blijven. Is iedereen bij geboorte onbevangen en welwillend? Hoopt elk wezen op een nieuwe dag? Wie leert van ouders hoe te overleven? Wie wijst inferieure exemplaren aan? We zijn stapelstenen, lichtbedden. We zijn de schuren die we eten. In alles vind je ons weer terug. Om te resteren kan woekeren een noodzaak zijn. Prioriteiten stellen een must. 3. Mijn vader legde zich in stallen neer als hij bang was voor de regen. Voor onweer marcheren de soldaten in de straat. Liever nog stond hij met koeien in het open veld om stormen te zien komen. Ze mee te voeren wanneer hij zijn vermoedens had. Ik stel me 11 miljoen biggen voor in een melkwegstelsel. Ik stel me een oneindige oceaan voor poppenspelers die de touwtjes laten vallen. Geknakte armen, gebroken benen, ingeslagen hoofden. Ergens uit zon en zee komt dan het schemerdier aan land. Dank u wel.